Raken de Zeeuwen al een beetje gewend aan het leven in dit coronatijdperk? En wat gebeurde er nog meer in Zeeland deze week? Een terugblik op het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. In IJsdijken is het alle hens aan dek. Bij het bedrijf Unitron zijn door het ministerie van Volksgezondheid heel veel beademingsapparaten besteld. Ik zal het even laten zien. Hè. Dit is het apparaat. Het is een beademingsmachine. Langs de achterzijde komt er zuurstof en lucht naar binnen. In het apparaat wordt de juiste mixing gedaan tussen zuurstof en lucht. En via dit disposable gaat de lucht naar de patiënt en terug. Dus via dit disposable eruit gehaald kan worden, gaat de lucht er dan in en wordt de patiënt beademd door een zeer dun buisje. Tientallen van deze beademingsapparaten gaan eind deze maand op transport in de strijd tegen het coronavirus. Want niet alleen in de rest van Nederland, ook in Zeeland verwacht men dat de piek nog moet komen. De piek op de intensive care afdelingen wordt verwacht eind april, begin mei. De vraag echter naar ventilatieapparaten, die verwachten wij dan nog geruime tijd zal aanhouden. En dat leidt tot een hogere werkdruk bij dit bedrijf. Daarom worden hier alvast nieuwe werkplekken gecreëerd. Want er zijn tientallen nieuwe vacatures die zo snel mogelijk moeten worden ingevuld. Voor de vacatures die we zoeken hebben we zowel tijdelijke mensen nodig als zullen we op termijn ook vaste vacatures nodig hebben. Voor de tijdelijke vacatures werken we samen met bedrijven uit de regio om daar te kijken hoe we mensen die nu zonder werkgevallen zijn, waar dat eigenlijk werkloosheid is, om hen te kunnen hier inschakelen in het proces. In de nacht van zondag op maandag is in Vlissingen een 25-jarige man neergestoken. Na een melding van een getuige vond de politie de gewonde man aan de Tautenburg. Het was in de eerste instantie niet duidelijk wat er nou precies was gebeurd. De politie heeft getuigen opgeroepen zich te melden. Voetballer Bart Nieuwkoop, afkomstig uit Tolen, keert terug naar Feyenoord. Dat meldt het Algemeen Dagblad. Nieuwkoop werd dit seizoen door de Rotterdamse club verhuurd aan Willem II uit Tilburg. Volgens de krant houdt Feyenoord rekening met de vertrek van Rick Karsdorp, waardoor Nieuwkoop volgend seizoen in aanmerking kan komen voor de rechtsbackpositie bij de Rotterdammers. Nieuwkoop liet eerder al doorschemeren terug te willen keren naar Feyenoord. Er is nog steeds veel onduidelijkheid over wat er nou precies is gebeurd tijdens de healingsessie in IJsendijken, waarbij een man om het leven kwam. Dat bleek dinsdag bij de rechtbank in Middelburg. Daarom laat een inhoudelijke behandeling van de zaak nog op zich wachten. De rechtbank in Middelburg heeft de zaak voor onbepaalde tijd aangehouden, omdat er nog allerlei onderzoeken lopen. De twee verdachten, de eigenaren van Iboga Farm in IJsendijken, worden verdacht van doodslag. Na een healingssessie bij hun boerderij kwam een 34-jarige man uit Oudewater om het leven. Het slachtoffer werd zwaargewond naar het ziekenhuis in Oostburg gebracht, maar redde het niet. Nog steeds is niet helemaal duidelijk waaraan de bezoeker nou overleden is. Geestverruimende middelen, kook, geweld. Uit sectie op het lichaam is gebleken dat de man tegen de grond is gedrukt en dat zijn nek is afgeklemd. Maar ook is gebleken dat de man cocaïne heeft gebruikt. De combinatie van coke met de geestverruimende middelen die ze bij Iboga Farm gebruikten, is een gevaarlijke. De hoofdverdachte heeft eerder laten weten dat hij het heel erg vindt wat er is gebeurd en dat hij alleen maar probeerde te helpen en het goede te doen. Voordat de zitting inhoudelijk behandeld kan worden, moet er nog een getuige worden gehoord die zich in Engeland bevindt. En verder moet er nog forensisch onderzoek gedaan worden door het NFI. Het is niet duidelijk wanneer dat onderzoek is afgerond. Na vele jaren van voorbereiding en 2 jaar van daadwerkelijk bouwen, ging dinsdagochtend dan eindelijk de nieuwe spoortunnel in Goes open. De nieuwe verbinding maakt een einde aan het lange wachten bij het spoor. En daar zijn veel Goesenaren blij mee. Het is allemaal nog even wennen, want dit meneer is niet het fietspad, maar de doorgaande weg voor auto's. Degenen die het goede pad wel hadden gevonden zijn enthousiast, want ondanks dat mensen binnen moeten blijven, kwamen nieuwsgierige Goesenaren toch een kijkje nemen. Ik vind het een enorm knap stuk werk en het is allemaal heel vanzelfsprekend als je erdoor loopt. Heel mooi, trots op, echt wel. De voormalige spoorwegovergang leverde flink wat wachttijd op. Door de tunnel is er nu een snelle verbinding ontstaan tussen het centrum en het zuiden van de stad. Maar jij hebt nou helemaal geen last meer van de treinen. Dus nee, ik vind het een hele verbetering. Hier liep het vaak helemaal vast. De overgang naar het spoor. Nee, het zal een verbetering zijn. De opening van de Terwellegang, want zo heet die, had eigenlijk groots moeten worden gevierd. Maar het coronavirus gooide roet in het eten. Ja, maar dat maakt niet uit. Tuurlijk is dat voor ons team jammer.
Maar we hebben hele andere bezigheden en dat staat in schil contrast met elkaar. Nog niet alles is klaar. Er wordt nog een plein aangelegd. De oude overgang moet er nog uit en het busstation wordt later aangepakt. De kunstwerken in de nieuwe tunnel zijn al wel klaar. Ja, die heb ik gezien. Wat vond u daarvan? Heel mooi, heel mooi. Had ik niet verwacht. Op de muur staan markante gebouwen uit Goes, gemaakt door kunstenaar George Schade. De verwachting is dat over een paar maanden alles af is. En zo heeft Goes eindelijk die lang verwachte tunnel in de stad. Het stroomnetwerk in Zeeland is niet berekend op het op grote schaal opwekken van duurzame energie. Daarvoor zijn te weinig stroomleidingen aanwezig. Dat blijkt uit een studie. De problemen treden onder meer op in Hulst, Oostburg, Sas van Gent, Vlissingen en op Schouwen-Duiveland en Tholen. Daar zouden de elektriciteitsnetten moeten worden verzwaard als de vraag naar duurzame stroom toeneemt. Waar kan je terecht als coronapatiënt als je thuis niet kan worden verzorgd? In Zeeland verrijzen er, net als in de rest van Nederland, steeds meer zorghotels of pensions waar deze groep patiënten kan worden opgevangen en verzorgd. Zoals in het oude ziekenhuis in Zierikzee. De verpleegkundigen van buurtzorgpension Zierikzee lopen er sinds de komst van de coronapatiënten zo bij. De opvang is voor mensen die thuis niemand hebben om verzorgd te worden een oplossing. Patiënten komen hier of vanuit het ziekenhuis. Die hebben de ziekte doorgemaakt, hebben daar bijvoorbeeld aan een beademing gelegen en mogen terug naar huis, maar zijn daar nog niet sterk genoeg voor. Die kunnen bij ons verder worden verpleegd. Maar ook zijn er patiënten die thuis ziek worden en nog niet ziek genoeg zeg maar, voor aan een beademing. Die hoeven nog niet naar het ziekenhuis, maar die kunnen hier ook komen en die verzorgen en verplegen wij ook. De coronapatiënten liggen wel op een apart deel in het buurtzorgpension. Maar in hetzelfde gebouw liggen ook de gewone patiënten die plaats moeten maken als het drukker wordt. Toch hebben zij niet negatief gereageerd op de komst van de coronapatiënten. Misschien zou je dat best kunnen verwachten, maar ik vind eigenlijk is iedereen hier heel erg ontspannen. Er is geen paniek, ook niet onder de mensen. Wij stralen dat ook niet uit. Dus we proberen echt wel de rust daar te houden. En dat merk je ook inderdaad aan de mensen die hier nog blijven. Er is plaats voor 22 coronapatiënten in Zierikzee. Op dit moment worden er 5 verzorgd. 650 Zeeuwen hebben zich inmiddels aangemeld om weer in de zorg te komen werken. Maar daarvan kunnen er nog geen 100 gelijk aan de slag. De herintreders moeten eerst een opfriscursus of bijscholing krijgen. Herintreders in de zorg kregen vanmiddag in Goes een opfriscursus, zodat ze snel weer aan de slag kunnen. Want dat is hard nodig. Alle handen aan het bed zijn nodig en soms zullen mensen wel ingezet worden om bijvoorbeeld taakjes te doen beneden hun niveau. Dat ze echt een beetje hand- en spandiensten doen. Maar ook daar zijn ze heel blij mee dat ze dat kunnen doen. Een van de deelnemers is Olaf Timmermans. In het dagelijks leven hoogleraar verpleegkunde. Maar vandaag student. Ik denk dat ik op sommige onderwerpen zelfs voorloop. Maar zeg maar de dagdagelijkse handelingen, dat is wel even goed om op te frissen. Mensen die 3 maanden geleden nog bijvoorbeeld ergens gewerkt hebben, maar we zien ook wel eens mensen, 60-plussers vooral, die er al een paar jaar uit zijn. Maar die hebben allemaal wel hun diploma ooit behaald. En ik had wel zoiets van in deze tijd waarin alle handen aan bed echt nodig zijn. Dan wil ik eigenlijk ook wel daar in de frontlinie zijn waar de hulp nu nodig is. Veel aanpassingsproblemen verwacht Timmermans niet. Ik zag net zeg maar alle kunstledematen liggen om zondes in te brengen en zo. Dan heb ik altijd wel een beetje gêne. Maar nee, echt er tegenop zie ik niet. Ondanks dat er zich al ruim 650 mensen hebben aangemeld, zijn nieuwe herintreders met een medische achtergrond nog steeds welkom. Coronacrisis of niet, Zeeuwse gemeenten willen doorgaan met de democratische besluitvorming. De Eerste Kamer keurde een tijdelijke wet goed die digitaal vergaderen en besluiten mogelijk maakt. Gemeenteraadsleden kunnen zo vergaderen zonder fysiek bij elkaar te zitten. Vergaderen op afstand. Iedereen die thuis werkt heeft er inmiddels wel ervaring mee. Voor gemeenten kan het nu in veel gevallen ook. Raadsleden hebben ook een voorbeeldfunctie. En ik denk dat het geen goed beeld naar buiten schetst als een hele groep raadsleden in 1 zaal bij elkaar gaan zitten. Terwijl de burger met maximaal 3 mensen tegelijk over straat mag lopen. Toch ontkomen raadsleden er niet aan om soms naar de raadzaal te komen. Zoals volgende week in Goes. Dat komt omdat we een wethouder gaan benoemen en daar is een geheime stemming voor nodig met briefjes. Ja, je snapt dat briefjes en geheimen met een digitale verbinding wat lastig zijn, dus daarvoor moeten we bij elkaar komen. In Goes gaan ze de raadsvergadering kort houden en er komt een minimaal aantal raadsleden. Maar kan ook de digitale commissievergadering van morgen niet gewoon fysiek?
Een commissievergadering is niet per se noodzakelijk. En in dat opzicht is het gewoon prima om het zo te proberen. Als het nou heel lastig blijkt te zijn voor een voorzitter om de orde te houden of iets dergelijks, ja, dan kunnen we wel weer uitwijken naar de zaal. Maar bij voorkeur proberen we het op deze manier te doen. Het was een opvallend moment in Vlissingen begin maart. De 14-jarige Stijn in gesprek met premier Rutte, toen die de Zeeuwen kwam uitleggen waarom de marinierskazerne niet meer naar Vlissingen komt. Stijn gaf Rutte toen een brief en hij heeft nu antwoord. Niet van Rutte zelf, die het druk heeft met de coronacrisis, maar van zijn ministerie. Geschreven wordt dat er een speciale adviseur is aangesteld om een goede compensatie voor Zeeland te regelen. Het valt Stijn een beetje tegen. Ik was vooral teleurgesteld omdat ik kreeg wel een antwoord, maar er zaten geen concrete toezeggingen in van bijvoorbeeld wanneer hij naar mijn school, het Scheldemond College, zou komen. Of dat er daadwerkelijk iets zou worden gedaan met mijn voorstel om het openbaar vervoer in Zeeland toegankelijker te maken. In februari gingen 29 Zeeuwse bedrijven failliet. En dat is een ongekend hoog aantal. De cijfers komen uit de update van de Zeeuwse coronamonitor. Daarin staan de gevolgen van de coronacrisis voor de Zeeuwse economie. In februari was de coronacrisis nog niet eens echt losgebarsten. Dus over maart zullen de cijfers waarschijnlijk nog slechter zijn. Al hoopt gedeputeerde Johannes de Bat dat dat meevalt. Ja, de inzet van alle regelingen is erop gericht om faillissementen te voorkomen. Om te zorgen dat ondernemers de periode waarin we nu in zitten kunnen overbruggen. Zodat ze na de crisis, en wanneer die ophoudt weten we op dit moment niet. Maar dat ze daarna ook weer door kunnen met hun bedrijf. Dat is de inzet. Aan de ene kant hopen we dat zoveel mogelijk ondernemers op de landelijke regelingen kunnen aansluiten. En met het Rijk zijn we op zoek hoe we daar regionaal nog extra zaken aan toe kunnen voegen. Met handschoen aan en op 2 meter afstand van elkaar maken VMBO-leerlingen van het Reinaert College in Hulst deze week hun schoolexamen, dat het centraal schriftelijk eindexamen vervangt. Het is een experiment in deze coronatijden. Kijk, we vragen sowieso heel veel van de leerling op dit moment. De leerling moet vooral thuis online heel veel aan de slag. Om dan ook te zeggen, je gaat nu nog een aantal belangrijke toetsen van thuis uit maken. Dat is wel heel moeilijk. Om toch aan de richtlijnen te voldoen van het RIVM en de overheid worden de leerlingen volgens militaire precisie naar hun examenplek gebracht. Volgende. Leerlingen moeten bij die pion wachten tot ze naar het volgende punt worden doorgestuurd. Een keer ze daar in de aula aankomen, is weer iemand die hen ontvangt om de jassen op de juiste plek te leggen. Een volgende collega vangt hen op om handschoentjes aan te bieden. Op hun plek doen ze de handschoenen aan en wachten ze tot de toets begint. Ondanks de maatregelen, de verplichte 1,5 meter afstand, vinden de leerlingen het wel fijn om weer even terug op school te zijn. Ja, het voelt wel een beetje raar, zeker na deze tijd. Had je ooit gedacht dat je school zou gaan missen? Op zich niet, maar ik heb het wel een tijdje gemist, ja. Ja, ik had het wel anders verwacht. Maar ik vind het allemaal niet zo erg. Ik vind het wel goed dat er genoeg maatregelen genomen worden en al dat. Want normaal ben je gewend om gewoon bij 2 te zitten. En dan is het wel een beetje raar om dan opeens 2 meter van elkaar af te zitten en handschoenen aan te doen. Dat ben je ook niet gewend op school. Leerlingen die bang zijn hoeven niet naar school te komen om een schoolexamen te maken. Zij kunnen dan op een later moment op een andere manier alsnog dit examen doen. Deze manier van examens afnemen is overigens nog maar een proef en alleen nog maar voor VMBO-leerlingen op deze school. Maar als het een succes is, breidt het uit naar alle andere afdelingen op het Reinaert College. Zeeland wil in elk geval 53 miljoen euro van het Rijk als compensatie voor het afblazen van de verhuizing van de marinierskazerne naar Zeeland. Dat staat in een brief van gedeputeerde staten. Die 53 miljoen is op de volgende manier opgebouwd. 22 miljoen euro is al uitgegeven aan de voorbereidingen voor de komst van de kazerne, zoals wegen en grondverwerving. En de rest, 31 miljoen, is het bedrag dat Vlissingen zou hebben gekregen aan belastinginkomsten als de marinierskazerne wel was gekomen. Moeilijke tijden voor Zeeuwen met een partner in België. Er is veel onduidelijkheid nog steeds of ze die nu wel of niet mogen bezoeken. Nu lijken de regels wat versoepeld, wat Helene uit Terneuzen en Herwig uit Antwerpen nog nauwelijks durven te geloven. Ze zochten elkaar op bij de grens bij Zuiddorpen. Hey! Yes, yo! Yo! Echt een kus. Echt lang geleden, man. Oh, superleuk. Wat attent. De Vlaamse Bourgondier.
is weer terug. Leuk. Hoe bijzonder is het dat jullie elkaar hier nu weer kunnen ontmoeten? Ja, super fijn hè, bijzonder. Bijzonder en eigenaardig, wel een beetje zo op de grens, zo een beetje illegaal. Ja, je voelt je echt... Is het illegaal of niet? Ja, dat weten we dus niet. Hè. Dat weten we dus niet. Nee. Dat is het grote dilemma en dat is de onzekerheid ook, dat we het niet weten. En de laatste richtlijnen waren dan dat we weer mogen. Maar ja, goed, bewijs heb je nu. Bij de een mag het wel, bij de ander niet. Het is toch een beetje willekeur. Maar ja, het is voor ons wel heel fijn hoor, dat die spanning er niet meer is. Want je krijgt er onderling ook gewoon gedoe door. Je krijgt ook zo'n België-Nederland competitie. Van ja, de Nederlanders zijn wat opener, die mogen meer. En waardoor Herwig juist weer zoiets heeft van ja, maar als ik bij jou thuis kom, dan vliegen de virussen in het rond, bij wijze van. Ja, maar doe je dan goed aan. En dat gaf echt wel wat spanningen. En nu kunnen we gewoon elkaar weer zien, hopelijk, vanaf vandaag. Het is wel een opluchting dit, hè? Ja, heerlijk. Ja, echt super. Leuk hoor. Bij de Traktaatweg tussen Westdorp en Axel is vrijdagmiddag een persoon om het leven gekomen. Vlakbij de op- en afritten bij viaduct Everschat belandde een personenauto op zijn kop in de sloot. Direct zijn de hulpdiensten gealarmeerd en ook zijn brandweerduikers opgeroepen. Maar hun inzet bleek niet nodig, omdat het om een ondiepe sloot bleek te gaan. De politie heeft een onderzoek ingesteld naar het ongeluk. Het tankstation aan de Rozenburglaan in Middelburg is overvallen. Dat gebeurde rond 20:30 donderdagavond. Een man in donkere kleding liep naar de kassa en eiste geld van de cashier, terwijl hij haar bedreigde met een vuurwapen. Maar om onduidelijke redenen ging de man er ook meteen weer vandoor, zonder geld. Er raakte volgens de politie niemand gewond en ook is er dus niks buitgemaakt. De politie zette onder meer een politiehelikopter in om de omgeving af te speuren. En dan nog dit. Gewone kerkdiensten mogen niet meer worden gehouden momenteel. Maar er is wel behoefte aan samen zijn en aan verbinding. En daarom een nieuw tv-programma bij Omroep Zeeland. In samenwerking met allerlei Zeeuwse kerken. Geloof in Zeeland. Goedemorgen, welkom hier in Overzande. Het idee kwam van klassespredikant Arie van der Maas. Hij legde uit waarom het nu zo belangrijk is om die verbinding te zoeken. Iets van hoop, troost, inspiratie bieden om deze tijd door te komen. Met alles wat daarbij hoort. En ook de verbindingen te slaan. Verbindingen slaan vind ik altijd belangrijk, maar zeker in deze tijd. Tussen mensen, maar ook tussen kerken. Daar ben ik altijd al mee bezig, maar zeker nu is dat belangrijk. En nu ook een unieke verbinding, eigenlijk denk ik toch tussen kerken en omroep, om dit samen te doen. Het is de bedoeling dat alle religies een bijdrage aan het programma kunnen leveren. Het is wel mijn ambitie om in de komende weken daar naartoe te groeien. Maar met een heel aantal kerkgenootschappen en geloofsovertuigingen. Want het zijn niet alleen kerken, maar ik heb ook contact met de Joodse gemeenschap. En via die gemeenschap ook met de moskee. Kijken hoe ver we komen om voor alle richtingen toch een bijdrage te leveren. Dat was voor hoofdredacteur Edwin de Kort van Omroep Zeeland een belangrijke voorwaarde om het programma te gaan maken. We zijn samen nu met elkaar in deze omstandigheden. Dus ja, ik ben ook blij dat de Joodse gemeenschap en de evangelische gemeenschap en ook de Molukse gemeenschap ook allemaal gaan meedoen. Dat zal stapsgewijs worden opgebouwd, maar iedereen mag meedoen, natuurlijk. Tot zover dit weekoverzicht en dan zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Morgen, eerste paasdag, om 9 uur 's ochtends dat programma Geloof in Zeeland. Waarin we dus een ecumenische kerkdienst uitzenden. En de dienst zullen we ook een aantal keren herhalen. Zodat u er op deze eerste paasdag dan morgen toch een klein beetje bij bent. En dan om 12 en ook om 4 uur 's middags een documentaire over Johnny Hogeland. Ik wens u alvast, ondanks de corona-omstandigheden, toch heel mooie paasdagen. En graag tot morgen.